Goedemiddag, good afternoon. Welkom op onze persconferentie. We starten met vragen voor Ardon Jashari. We start with questions for our player Ardon Jashari. Please raise your hand if you have a question. Thomas. Hi Ardon. Before you went to Milano, you talked about your childhood memories going to San Siro. Did you have anything with Juve when you were a kid or later? Because it's also not that far from the place you grew up. No, I don't have something special with Juventus. Only that I want to beat them, but nothing special about my childhood. You want to beat them. How do you look at their team and their recent performances? Yeah, we know that they are strong. Last game they won against Milan. So we will know that tomorrow we don't play against Milan, where we showed normally a good performance until the red card. But we just have to be ready and look to ourselves. And we showed it also before against Aston Villa, Sporting also as well at home. So it's football, and at the end we just have to perform well and see what happens tomorrow. Talking about performing well, you've been doing great and also very consistent. Do you have the feeling that there's still more in you, that you can even do better than you're doing now? Yeah, I think thanks to the coach, but also to the team, that I can develop on the pitch. I think with every game that I can play, I can grow on myself, but not only as individual, but also as a team. I think that's not luck that we are 18 games unbeaten. So when I talk about myself, I'm really happy that I can play with such good players around me. They make it easy. But in this 6 months, it was really, really nice how I can grow individually. But this is only possible with the staff and the players that I have around. One more, Ardon. These days, you guys in the dressing room, you're making calculations when you look at the table? No, I don't think that we look at the table. For me, I don't look at it. So it's really before we start the Champions League, we think about with 10 points we are through, but it's not like that. So we have two games left, and we don't have to look to the table. So we just have to perform and take as much points as possible, and then at the end, let's see. You played against Milan, Sporting, Aston Villa. Where do you place Juventus? Is it a more difficult opponent? Yeah, I think they are all difficult, but in a different way. And it's again an Italian club, but Milan away was strong enough. And when you look at the last game, Juve beat them, so it will be a really strong opponent that we have to play against. So I cannot say they are better than Milan or they are stronger than Aston Villa, but they are different. So they play also different. But like I said before, we just have to play our game. Of course, we have to be ready. It's not that it's gonna be easy, but we showed what we can in the last games of Champions League, especially at home. So let's see tomorrow again. Voldoende? Enough? Oké, vragen voor de coach? Questions for the coach? Thomas. Coach, jij was wel Juve-fan vroeger. Is het dan een match waarin bijzonder naar uitkijkt? En kan je ook iets vertellen over hoe
was? Ik was vooral fan van Alessandro Del Piero in het verleden. Dus automatisch heb je dan ook sympathie voor de ploeg en voor de club. En dat is door de jaren heen niet veranderd. Dus goed, ik heb nog altijd sympathie voor die club, maar dat gaan we morgen heel eventjes opzij zetten. Buongiorno, le chiedevo, visto che conosce la Juve, secondo lei che cosa ha cambiato Thiago Motta nella Juve rispetto agli ultimi anni, il modo di giocare, di approcciare? Grazie. Ik denk dat ze een hele duidelijke structuur hebben, waar het een heel moeilijk te ontwrichten blok is. Dat ze de wedstrijd altijd starten met heel hoge intensiteit, met heel veel pressing, waar iedereen in meegaat. Dat ze ook heel regelmatig op voorsprong komen en dan een heel compact blok neerzetten. Zoals ik net zei, dat heel moeilijk te ontwrichten is. En dan iets meer speculeren op de tegenaanval. En het feit dat ze nog geen enkele wedstrijd in de competitie verloren hebben en enkel eentje tegen Stuttgart na een rode kaart wil zeggen dat er heel veel kwaliteit in die ploeg rondloopt en dat morgen ook een moeilijke wedstrijd zal worden. Buongiorno, le chiedo chi toglierebbe la Juve in questo momento, se l'ha vista contro il Milan o nelle partite precedenti? C'è un giocatore o la preoccupa qualcosa in particolare dell'atteggiamento tattico della squadra? Grazie. Een leuke vraag, maar daar ga ik niet intrappen. Ik ga hier niemand highlighten van een tegenstander. Juventus als ploeg is al sterk genoeg. En goed, het is niet aan mij om keuzes te maken voor hun ploeg. Wij moeten gewoon onze eigen ploeg 100% klaarmaken om morgen onze beste versie van onszelf te kunnen halen. En hopelijk punten te kunnen halen. Valerie. Nicky, we zijn 2 speeldagen voor het einde van de groepsfase van de Champions League en ik heb het gevoel dat alles nog kan. Ben jij aan het rekenen wat jullie moeten doen, wat anderen rondom jullie moeten doen? Nee, absoluut niet, omdat we nog altijd in een fase zitten dat we het in onze eigen handen hebben. Dus, en wij zitten ook niet te speculeren op 1 punt. Je hebt nog 2 wedstrijden waar je zoveel mogelijk punten kan halen. En dat is ook het geloof dat wij hebben. En dat zullen wij morgen ook opnieuw proberen te tonen vanaf de eerste minuut. Volgens de laatste voorspellingen volstaat wel een punt morgen. 2 jaar geleden speelde de club tegen Atletico en volstond ook een punt. Simon Mignolet die keepte daar een geweldige wedstrijd. Is dat iets waar jij morgen aan gaat doen herinneren om hem nog meer dan anders op scherp te zetten? Nee, absoluut niet. Ik denk dat Simon al een heel hoog niveau haalt deze competitie en in de Champions League ook. Dus ik denk dat we als ploeg ook 18 wedstrijden ongeslagen zijn en dat we daarin gewoon moeten geloven. En die motivatie, maar die fierheid moeten wij ook durven uitstralen. Het is niet een reeks die vanzelfsprekend is. Er wordt elke dag keihard voor gevochten en keihard voor gewerkt. En dat is iets dat we iedere dag ook meenemen. En dat is de uitstraling die we willen hebben morgen op het veld en ook naar onze supporters. En bij deze wil ik ook eigenlijk een warme oproep doen naar onze supporters van het zal zo goed als uitverkocht zijn en er zal heel veel sfeer heersen en je speelt ook tegen een Europese grootmacht. Het enige wat we vragen, kom gewoon vroeger naar het stadion, dat wanneer de spelers buiten komen tijdens de opwarming, dat ze onmiddellijk die steun voelen. En ik denk dat we tegen Aston Villa en Sporting bewezen hebben dat een echte heksenketel kan zijn. En laten we dat al laten merken van tijdens de opwarming. Jullie hebben al een mooi parcours afgelegd in deze Champions League. Wat zou een punt of zelfs een overwinning betekenen morgen voor jou? Een historisch moment. En een verderzetting van onze ongeslagen reeks. En dat is hetgeen wat wij ook absoluut willen en waar we elke dag voor werken. En eigenlijk wil ik gewoon zien dat de spelers zichzelf belonen. Wat ik net zeg, ze zijn elke dag keihard aan het werken. Ze voeren uit wat we vragen. Dus op dat vlak hebben we absoluut niet te klagen. Integendeel, het maakt ons fier dat we dit kunnen realiseren. Maar
ja, we willen altijd meer. En zijn we tevreden met hetgeen wat we doen? Ja, maar we willen toch altijd meer. Is iedereen fit voor morgen? Iedereen is zo goed als fit voor morgen, ja. Voldoende. Oké, dank u wel. Thank you.